Goeiem, het is waasje, 24 maart, dit is Bient. Er komt een eerbetoon in de vorm van een theatervaststelling onder bekende louter illusionist Ritsko van Vliet senior. En zijn zoon, Ritsko van Vliet junior, is Grutsk. Wat kun je doen om je huis vlugger te verkeepjen? Interieurarchitecte Andrea de Haan, jouw tips. En Otto-Jan Bokma vol boer van het Ierwedde. Ja, Bokma, je bent siersmakker. Je bent verneemd om de nageltjes siers. Ja. En al je mij dank om deze kei, hè, laten we even zien. Wat ben dit voor kei? Dit ben de Jeurse kei. Jeurse kei, dat ben, ik zeg wel eens, het is de kiep met gouden ei. En het ben gewoon pareltjes. Jouw sokken, lekkere malken, volle malken. Ja, het is gewoon de koop van de toekomst. Praten we aan zijn vierde roer. Eerst heel wat oors, want theatergroep Buoch die komt takom hier met een vaststelling over Ritsko van Vliet junior en senior. Het verneemde louter illusionistenduo. Het stuk gaat over de generatiekloof onder oren tussen Hoyt en zoon. Ritsko, junior. Ja. Voor de meesten die het in Hoyt net konden. Nee. Wat voor man wie dat? Ja, kijk, het was een man die uit een streng gereformeerd gezin kwam. En die was aangetrokken tot variëteit, tot circus en dat soort zaken. Want die een bekende Ljouwertrek. Ja. En het was een bekende luwaarder met een wereldse blik. En zijn betoog was ook wel een profeet wat nooit in eigen land geëerd. En vandaar dat hij ook over de grenzen ging. Ja, waar is dit trouwens, deze foto? Ja, dit is een foto waar hij altijd uit de bus stapte bij het gerechtsgebouw. En hij had nooit met duven gewerkt, maar hij ziet dat die duven toch wel wat met hem hadden. En een hele speciale foto, ja. Ja, want hij is verstoren in 2001. Ja. En hij wie dus googler. En om te zien hoe het te doen is, hebben we wat beelden opzocht. Want er is net een heel soort beeldmateriaal. Nee. Nou, niet echt authentieke beelden. Nee, dat klopt. Nee, want die komt dus mij van het Polygoonjournaal. Kun je eerst even naar zien? Ja. Ja, want waar is dit? In Zwolle. Een groot congres, internationaal congres, waar mijn vader optreedt. En waar zit er in die kist? Want dat is ook wel bijzonder, ja, dit is hij komt, ja, ik dacht dat mijn moeder uit de kist kwam, maar ja. Dus niet. Want zij was de assistente, maar zij doet uiteindelijk die deur weer dicht. Okay. En dit is wel heel bijzonder, want dit fragment is eigenlijk zo dat mijn enige bewegende beelden van mijn moeder... Kijk, toen ik 2 was, overleed mijn moeder. Ze hadden een hele grote show met mijn vader, de Illusieshow. En ook ideeën en plannen om Europees te gaan werken. Maar met het overlijden van mijn moeder, dat was letterlijk een desillusie. Dat is ook wat Buoch aantrekt. Zegt van die schijnwereld tussen artiest zijn en je normale privéleven. Op dat snijvlak willen wij graag iets doen. Ja, want die mem is verstoren in Ljouwert, toch een ongeluk? Ja, zij werd bij de Vrouwenpoortsbrug aangereden en helaas overleden. En op hetzelfde moment werkte mijn vader in de Harmonie. Ja. Ja, op 200 meter afstand. Hey, en daar is ik googler, toch? Ja. Maar daar is net echt lyrisch in het vak. Nee, helemaal niet. Want mijn vader was een echte gentleman, goochelaar. Hè? Dus kijk, zie je mijn sierlijke bewegingen en dat. En knap, hè, wat ik doe. En, de Fred Kaps. Ja, ik had daar niet zoveel mee. Maar Theo van der Geest, waar ik nu nog mee samenwerk, die kwam heel vaak bij mijn vader om over het vak te praten. En die had een wat nonchalante houding. En wat gebeurt mij nou en wat is dit? En dat sprak mij aan. En vandaar dat hij mij eigenlijk erin trok. Maar ik had van mijn vader natuurlijk wel heel veel gezien. En ik wist waar alle trucs lagen. Ik kon het zo mee. Want dan let je echt een truc op tafel. Ja. Zullen we gewoon eens, omdat het kind? Ik wou je laten zien omdat ik mijn eigen aanpak heb. Ik goochel nu eigenlijk in de zakelijke markt. En dan hou ik het eigenlijk... Maar wil jij even knippen? Tuurlijk. En dan laat ik eigenlijk dingen zien. Wat eigenlijk hieronder ook maar even. Oké. Ja? Ik zeg dan bijvoorbeeld over communicatie dat je werkt met 3 doelgroepen en dat je heel bewust moet kijken wat je met die doelgroepen doet. En als je dat niet goed doet, dat de een achterblijft en de ander gaat zoals hij moet. En de derde heb je een probleem mee, want die vraagt meer dan dat je eigenlijk kunt bieden. Maar ik ga nog heel even door. Dat gaat van mijn spreektijd af, dat weet ik wel. Maar... Wat je moet doen is heel goed inleven in wat eigenlijk de klant van je wil. Dat je op maat ermee bezig bent. En dat kan tegenwoordig met de nieuwe media. Je kunt heel goed op maat balans brengen in je klantcontact. En dan ben je willig gelijk. Ja. En wat mijn vader dus deed was... meer dat, weet je wel. Het sierlijke en het charmante. charmante. Heel mooi natuurlijk. Ja. Maar ja, daar had ik niet zoveel mee. Nee. Er komt echt want je hebt te jaren shows, hij hem Ja.
En, maar goed, op een gegeven moment krijgt hij ook problemen met zijn het. Ja, dus die houdt maar er even tussenuit. Dan gaat het dus verder met Theo van de Geest. Theo van de Geest, die kameraad, die compaan. Dat was ook een waar ik echt goed mee samen kon werken, omdat wij op hetzelfde niveau zaten. Hè? En ook het manier van denken. Ja, maar dan komt er een cruciaal punt eigenlijk. Want op een gegeven moment gaat het weer wat beter met die huid. Dan is hij intussen 64. Ja. En dan wil hij eigenlijk weer waarom komen. Hij wil weer op een moment kreeg ik een telefoontje van mijn vader. En nou, ik ben er weer. En wij moeten dan en dan naar Sint-Anna-parochie. Ik zei, wat dan, pa? Nou, we gaan weer los. En hij had niet mij gevraagd van, je werkt nu met Theo, zou je ook weer met mij willen werken? En ik had echt veel moeite om dan weer in het oude concept te gaan. En dat is een van de moeilijkste momenten geweest om de man die jou groot gemaakt heeft, gecoacht heeft, om te zeggen van, ja, ik wil liever met Theo door. En ik denk dat dat stuk ook wel in het theaterstuk terugkomt. Ja, maar hoe pakte hij dat op? Kon hij ermee omgaan? Nee. Hij zei, hoe ga je nou werken met een man die zijn jasje open heeft en de hand in de zak? Om even aan te geven dat Theo een andere manier was. Hij zegt, dat snapte hij ook. Hij begreep dat niet. Hij vond dat ik terug moest naar de man waar ik mee begonnen was. En dat heb ik niet gedaan. Mijn vader is toen zelf verder gegaan. Hij heeft ook wel zijn dingen weer opgepakt, maar weer in een heel ander traject. Ja, maar dit is die nooit, deze foto. En nu komt er dus een theatervaststelling van Buoch. Hoe vies dat eigenlijk? Ja, ik vond het prachtig. Kijk, de jongens Pieter en Kees die wilden iets met variété. Nou, mijn vader was een echte variété-artiest. En ik zei, dat vind ik fantastisch. En ik voedde hun met materiaal. Ik zei, dat is zoveel materiaal over variété van vroeger. We kunnen daar apart wel iets mee doen. En ik vind het ergens ook wel een eerbetoon. Aan de andere kant denk ik ook dat je af en toe ook wel best kritische en moeilijke momenten hebt om juist dat verschil aan artistiek inzicht duidelijk te maken. Ja. Maar ik denk dat het goed is, dat mijn vader ook recht doet. En misschien dat mijn vader van boven ook nog eens even ziet hoe ik eigenlijk mij nog steeds met hem bezighoud. Ja, de theatervaststelling die komt in januari 2016 op de planken. Ja. Het Lauwersmaargebied zet takom weekend de dwarren iepen om mensen bewust te maken hoe mooi het gebied is. Dadelijk een reportage. Meer dan 10.000 huizen staan er op dit stuit te Cape in Friesland. Nou sneun is er weer een open huizenroute. En daarmee zet ik het tweede woonoffensief van de provincie aan. Alweer maar als doel om zo volle mogelijk wennings verkocht te krijgen. Maar hoe krijgt die huis nou het vlugst verkocht? En wat maar vooral net dwan. André de Haan, is de verkoopstylist. Toen is je goed om te zeggen wat binnen de do's en wat binnen de don'ts. Nou, laten we maar beginnen met de appeltaart. Ja. Ken dat nog, anno 2015? Alles kan. Ja? Maar ik zou adviseren om hem vooral niet te bakken. Nee. Want we gaan uit van de 100% doelgroep. We willen zo'n groot mogelijk publiek bereiken. En daarmee, daar vallen bijvoorbeeld ook de zwangere vrouwen onder. Oh, daar moet je wel rekken mee horen. Nou ja, je zou bijvoorbeeld kunnen denken dat wanneer je een appeltaart hebt gebakken en er komt een zwangere vrouw binnen en die denkt van wow, hier moet ik niet zijn. Ja, dat is dan al een gemiste kans. Ja, wat kun je dan volgen om mensen een welkom gevoel te hebben? Nou, allereerst is het belangrijk dat je je woning opruimt en goed schoonmaakt. Maar dat doe je toch sowieso? Ja, dat zou je zeggen, maar dat gebeurt niet altijd. Oh. En ja, dat is ook een relatief begrip, opruimen. Ja, okay. Wat de een echt als netjes verstaat, daar denkt een ander weer heel anders over. Maar het gaat er eigenlijk om dat je zoveel mogelijk je persoonlijke spullen weghaalt. Dus echt zorgen dat alle persoonlijke, de grote foto's bijvoorbeeld van de kinderen, even verwijderen uit de ruimte. Dat is belangrijk. Ja, want dat leidt weer af tot waar de koper naar kijkt. Het is belangrijk dat de woning goed tot zijn recht komt. En dat de koper niet te veel afgeleid wordt door de mensen die de woning bewonen. En vinden mensen dat in generaal lastig, omdat het wel? Ja, op zich wel. Want zij denken van dit is mijn huis en zo woon ik. Maar het gaat er nu eigenlijk om dat ze die omslag maken dat ze van hun thuis een huis moeten maken. Zodat het een verkoopobject wordt. Ja, want je verkeep je net je thuis, je verkeep je huis. Je huis, ja. Okay. Klopt. Hey, want we kunnen even wat voorbeelden zien, hè? Want we hebben foto's kunnen zien van een voorsituatie en nou dat zo binnenkwam is, zeg maar. Ja, hè? Daar is behoorlijk wat verrorings ombracht. Laten we er even naar zien, jongens. Gooi ze maar voor. Wat is hier mis mooi? Nou, hier zie je vooral heel veel spullen in de zichtlijn staan. Je wilt echt die ruimte laten zien. En hier zie je gelijk al een eethoek staan. Ja. Wat we hier hebben gedaan is dus alles weggehaald en zoveel mogelijk die ruimte zichtbaar maken. En vooral lichte kleuren gebruiken, wat weer vriendelijker oogt en ruimtelijker oogt. En dit is intussen verkocht, dit huis? Ja, zeker. Ja? Ja. Oké. Ja. En pak er nog eens in bij, jongens. Nog een wenning. Disse.
Nou, hier zie je ook dat het vooral de bank van Ritsko. Heel veel en vol is. Ja. Dus hier zou ik ook zoveel mogelijk weghalen en de ruimte laten zien. En dat verschil is hier heel duidelijk te zien. De ruimte is zo echt prachtig groot en dat was er net niet echt op de andere foto niet echt duidelijk. Ja, die spullen die daar stonden, waren dat van die mensen? Ja, bijvoorbeeld, ja. En dat gaat er dan uit en dan gaan die mensen in het nieuwe eerst wonen? Want, ja, dat is een keuze. Als de mensen echt de woning nog bewonen, dan kun je ervoor kiezen om daar tijdelijk andere meubels te plaatsen. Oké. Kijk, je moet van het tijdelijke uitgaan. We gaan ervan uit dat zo'n woning zo snel mogelijk verkocht wordt. Stel dat het een jaar duurt, dan zit ik in een jaar in een heel andere omgeving. Ja, klopt. Maar onze ervaring met verkoopstyling is dat het wel wat sneller kan gaan. Maar goed, Ritsko snijdt wel een goed punt. Want stel je voor dat je huis nou helemaal leeg is en je zit al in een orenwenning. Wat doe je dan? Ja, dan is het ook dan zijn wij als verkoopstylist, zorgen wij dat er meubels komen te staan via een meubelverhuurder. Of kartonnen meubilair is tegenwoordig ook wel heel erg kwalitatief. Oké. Ja. Zit dat lekker of net? Ja, maar dan ga je niet... niet op zitten. Nee. Oh, we hebben nog een voorbeeld. Dit is dus leeg? Ja, dit is leeg. En dan komt Andrea. Klopt. En dan zorgen wij dat die ruimte weer beter geduid wordt. Dus dat je echt kunt zien hoe groot die werkelijk is. Ja. Want je zag wel in die lege ruimte is dat niet echt aantoonbaar. En want wordt het al je net een beetje te volle eenheidsworst? Ik bedoel, hoe kun je nou toch nog een beetje onderscheiden? Nou ja, wat wij doen, wij kijken altijd eerst van wat er beschikbaar is in de woning zelf. Want heel veel meubilair kunnen wij gewoon opnieuw plaatsen. Het is vaak gewoon een kwestie van heel veel spullen weghalen. En wat zou ik nou zeggen? Of net de volle eenheidsworst. Nee, precies. Nou ja, het is eigenlijk het huis is bepalend. En wij kijken gewoon naar het huis wat er nodig is. Dus inderdaad, zijn er meubels die we opnieuw kunnen gebruiken? Plaatsen we die? Ja, tenzij het echt volledig vervangen moet worden. Maar het gaat uiteindelijk over de neutraliteit. En dat die ruimte gewoon goed zichtbaar is. En wat scheelt het dan uiteindelijk? Het wordt gauwer verkocht? Ja, de statistieken geven aan dat een woning die door de verkoopstylist verkoopklaar is gemaakt, wordt gemiddeld binnen 1 week en 3 maanden verkocht. Gemiddeld. Hè? Gemiddeld. Het is geen garantie. En dat smiet ik dan meer op? Ja, het kan zeker. Want het kan zo zijn dat een woning gewoon beter verkocht wordt. En het is een betere onderhandelingspositie. Omdat een koper niet zoveel argumenten heeft om die prijs enorm naar beneden te halen. Ja. Hè, als het er gewoon spik en span uitziet. Ja. Kartonnen meubels. Heb je ook kartonnen meubels thuis? Nee, ik zou wel zeggen, wij hebben het, met mij zie ik vaak mansies. Maar we hebben nou echt bewust gekozen voor kartonmansies. Kartonmansies? Ja, dus ja, die ben nou ik om. Ja. Oké. Milieuvriendelijk. Ja, precies. Hey jongens, het gebied is prachtig en er zullen meer mensen haar bewust van wezen moeten. Dat viel ten eerste de organisatie van het Trekfestival dat komend weekend voor het eerst houden wordt. Een groep ondernemers om Nationaal Park het Lauwersmarktgebied heen zetten de dwarren iepen en organiseren van alles op haar eigen terrein. Het is het grootste festival van Nederland, qua oppervlakte dan. Het speelt hem al jaar al om het Lauwersmarktgebied heen, 30 locaties. En het tankt zijn namen, het Trekfestival, om de trekvogels die het al lang ontdutsen hebben hoe prachtig dit gebiedje is. Nou, ik neem deze week een vaproken. Ik ben nou letterlijk over de grens. Hier in Zoutkamp is ik een van de locaties van het Trekfestival. Jachthaven Hunzegat. Hier kun je lekker lezen. En ik maak van een theater. Esther, waarom liggen we hier? We liggen hier voor het Trekfestival. We gaan beleven de lucht, de wind, het gebied, het landschap en de historie. En dat moet liggend? Dat moet niet, maar het mag wel. Dat maakt het leuker. Het biedt een nieuw perspectief, een andere horizon. Hallo. Hi, Hendrik Piersma. Miranda Bergman. Ik ben projectontwikkelaar van dit gebied. En wat wij nou eigenlijk van plan zijn, is om dit hele havengebied hier om dat dicht te gooien, zodat we de natuur van daarachter kunnen doortrekken. En hier zit nog een. Hallo, hey. Miranda Bergman. Gert, hoi. Hi. Hoor jij er ook bij? Die plannenmakers? Nou, ik kom gewoon... Ze lopen hier weer rond hè, met nieuwe plannen. Oké. Het moet allemaal weer anders. Geld. Geld kun je niet eten.
Hé, maar meneer, van geld kunt u wel eten kopen. En dat we hier nog bij de dijk wat mooie vakantiehuisjes bouwen. Daar krijgen we hier toch een hele mooie omgeving van. Wat vliegt daar dan? Ah, dat is een prachtige vogel, meneer. Dat is een trekvogel. Die vliegt daar toch gewoon. Dan hoef je de boel er niet voor dicht te gooien. Wat hoop je wat er gebeurt met het Trekfestival? Ik hoop dat we met z'n allen ons mooie gebied op de kaart kunnen zetten. En andere en nieuwe mensen hierheen kunnen leiden. Het gaat ook om de potentie van het gebied. Er is 5% benut op dit moment van het Lauwersmeergebied. Van het geheel, van de natuur en alles wat erin leeft, ruilt en zeilt. En laat nou nog de rest zien. Dus de potentie mag echt eruit komen, mag bloeien. En het leukste daarbij is dat wij 30 pleisterplaatsen hebben. De 30 plekken waar het festival zich af gaat spelen. En dat zijn allemaal kleinschalige recreatieondernemers. Die al jaren gastheer en gastvrouw van het gebied zijn. En die weten dat de gast naar huis gaat met jemig, wat is het hier mooi. En dat willen we zo graag vertellen. Hun verhaal is het mooiste verhaal wat ze hier kunnen horen. En wat is het nodig, weet je? Zeker nu, niet alleen met de krim, maar ook met de aardbevingsproblematiek. Dus om te beginnen ook bij die Groningers en die Friesen zelf, dat ze erkennen van wauw, geweldig gebied waar wij wonen. Dat is een voorrecht. Mooi. Word je rustig? Ja. Mag ik hier blijven? Jawel. Ja, het prachtige Lauwersmeergebied. En we zeiden, we komen er haast nooit, hè? Nee, raar, hè? Nee. Heel apart. Jou ik net? Nee, ik kom er nooit. Nee. Dit is heel uithoeken nou. Dus ja, als je daar niks te ziek in hebt, ja, dan... Dan kom je er eigenlijk net. Het trekt niet, maar ik denk dat we het nou maar een keer moeten doen. Nou ja, toch. En sterker nog, onder de likers op Facebook vlotsen we ook nog 2 paspartoutkaarten van het festival dat nou vreed iepenen wordt in Dokkum en morgen dan meer hoe wat het te beleven valt in de Bonifatiuskapel. Zitten we dus in Dokkum. Nou, het leidt al de hele tijd voor u, de heerlijke tsiers, de biologische tsiers van tsiersmaker Otto Jan Bokma van het Heidenskip. Is door de hele vrouw te krijgen. Het leidt in de tsierswinkels van New York onder mij Parijs. En nu is hij nog in de race om boer van het Ier te worden. En IJs ben je nog helemaal net zo lang, hè? Tsiersman. Nee, wij zijn begonnen in 2009. En ja, wij nou het tsiersmaakster dus aangenomen voor 2 dagen. Die maken het tsiers. En ja, ik dacht, ik maak het zelf net. Maar ik verzorg dit tsiers. Tjere maar mijn neefje Wietse, zoon van Klaas. Ja. En ja, ik doe gewoon de handel. De handel buiten de winkel om en de hele PR. Want ja, wij ontvangen daar een heleboel mensen. En ja, wij proberen gewoon weer problemen op te lossen hè, die er binnen. Want ja, wat bedoel je problemen? Wat voor problemen dan? Nou, ik zeg altijd, als je voor hebt, ik zie na. Nou staat de jersey. Zij Kruijwijk, hè? Staat jersey, dat is gewoon de perfecte ko. Ja. En ze zijn maar iets. En die kjeltjes, die boltjes, zijn maar heel iets. Dus je kent er nergens omheen. Er is geen mest die ze hebben. En het klinkt heel hut. Maar als wij de boltjes maaien met de koopman, als ze meenemen willen überhaupt, heel vaak bloeien ze lezen. Ze jou een spuitje en een keer een rendak. Ja. Nou, zou je maar dit met oren dit kennen, want het is zo mooi vlees. Ja, want we hebben even wat beelden van jouw bedrijf. Ja. Even, want zet maar voor, jongens. Want dit is jouw bedrijf, hè? Ja, klopt. Dit is de melkput Ja? in het Heidenskip. En daar ben ik zelf. En dit is het pakhuis. Dat doe ik het zie. Dat doen we het zie in de pikkel. En hoeveel kei heb je dan? We hebben in totaal, want het is één groot familiebedrijf, maar 3 locaties. Want ik doe het met mijn broer. En hij heeft er 3 jongens in en wij hebben er 2 jongens in. We melken daar ongeveer 300 kei. 300? Op 3 locaties. 150 in het Heidenskip en dan 80 op in Warken bij de Lange Lenen. Ja. En dan de rest op de Gouden Boom. Oké. En nog even hoe de jersey, want Ritsko, was nou even een beetje snijden trouwens? Ja. Hè, maar ik bedoel, dan kies nou ook even... Ik kan ook even dit doen, maar... Ja, of kies de Google in één keer patch, alles in stikjes. Want die jersey, je zei al, hè, de keep maar de gouden nine, zei je al, hè, eigenlijk. Wat maakt het die dan zo speciaal? Nou, de jersey is een heel economisch koken. Hij is liets. En ja, hij is heel efficiënt. Hij zet als je voer om in melken. Dus net die vlees. Er komt net veel vlees on die ko. Nee. En hij houdt ongeveer de helft minder dan de Holstein ko.
Alleen die melk is volle dikker. En wanneer ging je dat iets van, ja, hier maar we echt gebroek van maken? Ja, dat wie de size maar hoe kwam je op dat idee? Nou, we zijn in 1998 omschakelen naar biologisch borkie. Ja. En we hebben dus een hele goede Holstein veestapel van die Zwart Montekei. Ja. We doen ook vaak maar de keuring in Warkum. We hebben een kampioen rennen in de stal. Maar die hebben een gemiddelde van 600 liter per koe per jaar. Ja, wacht even, ik pak even een stukje na het precies. Ja. Zal ik het extra? Op het goochelboek van Ritsko. Je verder. Ja, dus, maar ja, als je dat met kei, die pas je net in het biosysteem. Absoluut net, want het is wel een andere manier van borkie, biologisch. Dus die kei hebben we al verkocht en toen ben we echt oerschakelen op jussies. Nou, dat is gewoon een hele goede stap geweest. Ja, hè? Een hele goede stap. En nou ja, en toen vervolgens kwamen dus deze cheesemakerijtje in. Zeg heerlijk. Oh, ja, hij is heerlijk. Zacht van smaak, ja. Ja, want wat wij vaak te jaren krijgen van de keurmeester, van de keuring in, want we ook altijd weten, ja, wat is de mening hoe het is. Dus zeiden ze, we hebben zoveel kruidnagels hebben vaak prunt. Een heleboel de kruidnagel overheerst. Maar bij deze, als je moel laat doen, je proeft en duidelijk dat cheese en de kruidnagel. Maar ik in de nasmaak. Je proeft en cheese proeven en de kruidnagel. En bekende chefs, die hebben je ook wel eens een compliment doen, toch? Ik bedoel, die kwamen ook voorbij bij wie dat? Ja, wij Per Linden, we stonden in Amsterdam Rai, we het nodig om te stemmen als cheese. Ja. En nou, die ging ik van die plakkaten lezen. En in één keer komt Robert Kranenborg om. Ik zeg, de bekende chef-kok? De chef-kok, ja, die broekt de cheese ook. Die werkt direct mee. En die pakt zijn stick en je moet er even een hap uitnemen. Ja. En al die fotografen omheen. Hè. Ja, en oordijs stiet het in de Telegraaf. Nou, een betere reclame kan je niet krijgen. Nee. Ja. Nee, dat wil je zelfs graag. Dat wil je, ja, absoluut. Hey, en nou dus ondernemer, of ja, agrarisch ondernemer, steeds maar gewoon boer van het dier, hè? Dat we het morgen dan bekend maken. Ja, morgen geven we mij een soort naar Zeista. Ja. En ja, we hebben dus bij de beste 4 van Nederland op het heden. De enigste van Friesland? De eerste van Friesland, ja. En ja, de jury die is al bij die West. Dat is... die heb al preun? Die heb ik preund. Die werden echt verkocht? Die werden echt verkocht. Nou, het kastje is gekocht. Ja, maar er is meer dan alleen het cheese. Hè. Bij je wil gewoon even helemaal teruglachen. Technisch, boekhoudtechnisch, alles werd bezoend. Maar de toekomstvisie. Want jij krijgt de vraag, hoe zorg je jouw bedrijf of je weer? Nou, ik zei 4 keer wij net zien. Nee. Maar we gingen gewoon terug. We hebben nog jongens. Ja, want je zit nu ook al in de Camembert. Ja, Camembert, maatjes we nou ik. Ja. Ja, we hebben het cheesemaakster Gerber van den Brug, het JSTC. Ja, die is gewoon... Maar ik heb gelijk al gezegd, toen haar aangenomen hebben, we moeten dit maar zien aandoen. Als je ideeën hebt, gooi ze op tafel. Hij zei, ik heb daar de eindverantwoording. Nou, en zij begon te maken met Camembert. En je wordt net low, maar de restaurants staan in de rij. Ik heb zelf vragen vanuit Apeldoorn. Want ja, het is een Camembert, rauwmalks, is gemaakt in Friesland, in Nederland. Ja, maar ja, jammer nog heb ik hem daarbij mee, want we hebben op het even net. Nee. Maar hij is fantastisch. Jouw Braakheiker had ik hier meegenomen. En hij zei, Otto jongen, chapeau. En zit hij al heel lang dan? Want hoe kon je dat dan? Ja, je komt met dat op het idee. Precies, oké, ik heb jerseys. En dan in één keer, nou ja, dan moet het cheese komen. Dan moet er een cheesemaakster komen. En dan rent het ook nog aan het slietjager. Ja, ik zit nog wel als je mevrouw Marianne. Ik zei, zei je liet weer net door te dromen zoals het nou gaat. Want ja, er komt een soort op je ouw. En je probeerde ik alles beter te pakken. Tenminste 4 als je het behappen kennen. En ja, het is nog fantastisch. Je valt van die ene verbazing in de oren. Ja, morgen dus wordt het bekendmaken waar er boer van het jaar wordt. Ja. Tol win heel €1000 toch kun je winnen? Klopt, dat is de eerste prijs. Ja. Zijn het allemaal dezelfde soort boeren? Nee, er zit een bargenboer in Greens. En een fruitteler in Dronten. En dan zit er nog een boer die maakt het ijs. Die zit in Achterhoek. Oh. En in Brabant is nog een bouwboer. En die heeft ik nog zijn dochter tot een paardenpension erbij. Oh, okay. En wanneer krijg je jouw telefoon dat jou het wordt binnen? Nou, we gaan er morgen heen. Oh, je gaat er heen? We gaan er morgen heen. Ja, we gaan er morgen heen, jongen. Het is, ja, dan maar even mijn helge fleur op de bank zitten. Oké, nou jongens, heerlijk. Ik wens jullie een heel soort succes. Wij nemen aan nog een blokje cheese van zelfs. Ons staat 4, wij binden er morgen vanzelfs weer. Dan onder oren hoe je als gezin met jonge ben omgaan met de iPad. Van nog een hele... Kijk wat voor mij, ja. Van nog een hele gezellige jongen. Dag. Dokkum is begonnen als een soort trekfestival. Er was hier helemaal niks. En dan werd je een hele beroemde man deerslaan.
En dat is aanleiding voor pelgrims uit heel Europa om je naar het noorden te lopen.